Goeiedag beste kijkers en luisteraars van Culturo TV. Welkom bij een nieuwe aflevering van Nieuws van Vandaag. De datum van vandaag is dinsdag 28 april 2026. Mijn naam is Ayush Gurdial, uw verslaggever voor vandaag. Suriname Airways past vliegschema aan. Route via Curaçao naar Miami vervalt. Suriname Airways past het vliegschema van en naar Miami aan. Met ingang van 1 mei 2026 worden de vluchten via Curaçao geschrapt. De wijziging vloeit voort uit de operationele en commerciële overwegingen binnen het regionale routenetwerk van de maatschappij. Alle vluchten van Paramaribo naar Miami via Curaçao en van Curaçao naar Miami komen per genoemde datum te vervallen. Passagiers die na 1 mei 2026 geboekt zijn op deze vluchten worden verzocht contact op te nemen met Suriname Airways of hun reisagent. Zij kunnen daar terecht voor informatie, omboekingsmogelijkheden en verdere ondersteuning. Kamervoorzitter benadrukt band met Suriname bij bezoek Simons. De voorzitter van de Nederlandse Tweede Kamer, Tom van Kampen, heeft een officieel bezoek gebracht aan president Jennifer Simons. Dat gebeurde op maandag 27 april 2026 op het kabinet van de president. Het bezoek stond in het teken van het versterken van de historische en vriendschappelijke banden tussen Nederland en Suriname. Het is heel belangrijk dat we de banden tussen Nederland en Suriname die al warm zijn, ook warm houden, aldus Van Kampen. Het is voor het eerst sinds 2009 dat een Kamervoorzitter Suriname bezoekt. Van Kampen zegt dat hij het belangrijk vindt om zelf naar het land te komen vanwege de bestaande relaties. Er zijn heel goede banden, dus ik vind het belangrijk om hier zelf als voorzitter langs te komen. Volgens hem is de relatie hecht en vriendschappelijk. Ik hoop dat mensen aan beide kanten het zien als een vriendschappelijke relatie. We delen een rijke geschiedenis en er wonen veel Surinaamse mensen in Nederland. Suriname en Nederland bespreken versterking parlementaire samenwerking. De samenwerking tussen Suriname en Nederland op parlementair niveau stond centraal tijdens een bezoek van een delegatie van de Tweede Kamer der Staten-Generaal aan de Nationale Assemblée. De delegatie, aangevoerd door Tom van Kampen, werd ontvangen door DNA-voorzitter Michael Asjunadin. Aansluitend vond overleg plaats met de fractieleiders van de DNA. Tijdens de gesprekken hebben beide parlementsvoorzitters gesproken over het verder verdiepen van de interparlementaire banden tussen beide landen. Daarbij kwamen thema's aan de orde zoals wetgeving met betrekking tot de olie- en gassector, duurzame economische ontwikkeling en investeringen in onderwijs en sociale voorzieningen. Ook werd stilgestaan bij een mogelijke voortzetting van het Makandra-programma, dat wordt gezien als een belangrijk middel om de economische weerbaarheid van Suriname te versterken. Meteorologische dienst waarschuwt voor stevige onweersbuien en windstoten. Het weerbeeld in Suriname blijft vandaag onstabiel. Volgens de meteorologische dienst zal het overwegend bewolkt zijn en krijgen verschillende delen van het land te maken met buien en onweersactiviteiten. Al in de vroege ochtend worden lichte regenbuien verwacht in delen van het kustgebied en het binnenland. Naarmate de dag vordert, blijft de bewolking aanhouden en neemt in de middag en vroege avond de kans op neerslag verder toe, vooral in het kustgebied. In het binnenland kunnen matige tot zware buien ontstaan, mogelijk gepaard gaan met onweer. De meteorologische dienst waarschuwt in het bijzonder voor zware onweersbuien in delen van het kustgebied. Geneesheer overleden na steekincident tijdens ritueel. Een 58-jarige geneesheer, in de volksmond bekend als een Doeman, is maandag om het leven gekomen nadat hij met een scherp voorwerp werd aangevallen door een man die vermoedelijk in verwarde toestand verkeerde. Het slachtoffer LM bezweek ter plaatse aan zijn verwondingen. Volgens de politie ging het om de 35-jarige verdachte KS, die al enige tijd verward gedrag zou hebben vertoond. Hij liep volgens voorlopige informatie rond met een scherp voorwerp. De moeder van de man had daarop de hulp ingeroepen van een geneesheer. Tijdens het uitvoeren van rituelen zou de situatie plotseling zijn geëscaleerd.
De verdachte bracht het slachtoffer een steekverwonding toe in de borststreek. Door de ernst van de verwonding zakte de geneesheer direct in elkaar. Strafzaak rond kasreserves CBVS na jaren eindelijk van start. Na bijna 7 jaar van maatschappelijke discussie en politieke beroering is maandag officieel begonnen met de strafzaak rond de vermeend verdwenen kasreserves bij de CBVS. Voormalig governor Robert van Tricht staat als enige verdachte terecht in deze geruchtmakende zaak. Van Tricht wordt verdacht van onder meer een ambtsmisdrijf en verduistering van kasreserves. De behandeling van de zaak is in handen van rechter Revita Chatterpal, die maandag tijdens de organisatie en planning van het proces besprak met de verdachte, zijn advocaten Chandra Algu en Irwin Kanhai en officier van justitie Romeo Rampersad. De rechter gaf aan dat zij het omvangrijke dossier pas vorige week toegewezen kreeg en meer tijd nodig heeft om de stukken grondig door te nemen. Inflatie in Suriname steeg naar 10,8% op jaarbasis. De prijzen van goederen en diensten in Suriname zijn in maart 2026 opnieuw gestegen. Uit voorlopige cijfers van de Stichting Algemeen Bureau voor de Statistiek blijkt dat de jaarinflatie is uitgekomen op 10,8%, terwijl de consumentenprijzen ten opzichte van februari gemiddeld met 0,4% zijn toegenomen. Hoewel het inflatieniveau volgens het Statistiekbureau nog steeds relatief hoog is, ligt het aanzienlijk lager dan in de periode 2021 tot en met 2023. In die jaren kreeg Suriname te maken met veel sterkere prijsstijgingen. In maart werden vooral hogere prijzen geregistreerd binnen de categorieën huisvesting en nutsvoorzieningen, gezondheidszorg, transport, buitenshuis eten en overige goederen en diensten. Tegelijkertijd noteerde het ABS prijsdalingen bij onder andere groenten, fruit en enkele andere voedingsproducten.